Een splinternij scootjesielseizoen. 14 scootjes die de strijd onginnen voor het SKS-kampioenschap. En dat zet alle jaren uiteen met de sleep op grauw. De scootjes worden naar de Pikmar gebracht en vanaf daar moet ze haar zelf maar redden. We kennen 3 nieuwe skippers. Moertje in de vloot, Johannes Meter op Lemmer, Eildert Meter op Huzum en op Langwar zielt nou Jeroen Pietersma. De rest zijn oude bekenden, liek als deze Dirk-Jan Rijenga, met het scootje van de Jouwer. Maar zij pakken toch maar eens even een reefje in dat grutzeil, want de waasomstandigheden die binnen pittig. En daar zullen de scootjes achterkomen, hier op Grauw. De start die is op de Wierde Ier. En dan is het de bedoeling dat de hele vloot richting de 10 gaat. En dan zorgen we dat de jousters heel aardig beginnen aan deze wedstrijd. En die ze dat vliegen hier echt net. Toen hadden ze de hele route op koplijn tot ze op de finish, vlak voor de finish pakt waren, terug snits. De route is dus een grote truienhoek. De start is boppen in de Wierde Ier. En dan gaan ze via de 10 naar de Pikmar. Daar weer draait, waarom door de 10 en dan weer op naar de Wierde Ier. En in die situatie krijgen we dus een heel lang cruiserak. En dat zijn toch de rakken waar de wedstrijd vaak beslikken wordt. In het begin van de wedstrijd, spannende strijd. Het zijn de jousters voorop, maar vlak daarachter het scootje van Grauw. En de regerend kampioen Heerenveen meldt haar ek in de top 3 in die beginfase. Maar het zit dicht op elkaar, want vlak achter Heerenveen, daar kunnen wij dan al het scootje van Bolzert ontdekken. En het is het scootje van Bolzert wat de onval iepert op Heerenveen. Zij bleven er heel dichtbij zitten. De omstandigheden waren pittig. Regelmatig buien doorheen en de wind die wie heel wisselend, maar vooral vrij hut. Het leverde wel mooie plaatjes op vanzelfs. De top 3 hier, met Jouwer, met Grauw, met Heerenveen, met Bolzert en dan de rest in de vierde die het nog door de 10 matten. En wat kan Heerenveen met Pieter Brouwer? Ja, de regerend kampioen, die wil vanzelfs goed uiteenzetten. En daar zorgen we het scootje van Huzum, met die nieuwe skipper Eildert Meter. Achteraan in de vloot, wat dat onbelangrijk, dochter hetzelfde als zijn voorganger, maar ja, het is zijn eerste wedstrijd, dus laten we hem nog een beetje het voordeel van de twijfel aan. Maar Grauw doet hele goede zaken. Die had in het tweede grote Voordewiense rak de leiding oornaam. En vlak daarachter ontstaan problemen dat de Jouwer en Heerenveen en Bolzert heel dicht bij elkaar om die onderste matten. En het gaat mis, want de geek van het Heerenveen gaat oerboord. Die komt boven dek bij de jousters en het spul komt in de tiers. En dat kun je vanzelfs net hebben met windkracht 4 of 5. Want dan slaat de boel trommelkwar en dan komt het in de tiers. En krijg het er dan maar eens uit. Een hele grote druk erop. En het is malheur. De kraallijnen van het Heerenveen die zit helemaal vast. Die maakt tros niet in worden. En dat betekent dat Heerenveen de strijd verlitten moet. Nou ja, we hebben met z'n trein gongen van de Wienau. Jouwer en Grauw en wij. En wij met onze schip. Nou, en Pieter die zit een eindje achter ons. Nou, Pieter kreeg zelf al een wien op dat moment van de Wienau. Dus die kan bij ons. Ja, dan was wat zenuwachtig. En dan gaat toch met z'n allen een beetje omheen. Net te gek, want ja, we gingen wel in de smeten vanzelf. We konden niet net al te vol omheen. Want ja, die tonnen die lijn natuurlijk weer eigenlijk vierste leeg. En ik wil, hij nou maar wat meer naar de modderige bal bracht. Dan heeft volle minder dat probleem. We hadden er vanmorgen nou aan. Maar klaar, dat gebeurt dan weer net. Nou ja, en toen, Pieter had hem er keurig onder op een gegeven moment achter. Van dan mogen we maar onder, want dit kan ik net zo. Nou, toen ben we eigenlijk misschien trein, ben we dan ik weer naar die tonnen te gaan. Maar het stier natuurlijk gigantisch op begrijp. En we woonden wel graag bij Jouwer wij, maar dat lukt ik net zo bot. Ja, en toen op een gegeven moment kwam het kaakje over vanzelf. Dat bij hun, uw kraan en bij hun in de giek. Ja, en toen zitten we vast natuurlijk. En Samad, de regerend kampioen, de eerste wedstrijd verlitten met averij. En gaat de strijd vanzelfs verder. Want strijd weer. Degene die er het meeste van profiteerde van die wirwar situatie, dat wie vanzelfs het scootje van Douwe Visser van Grauw. Hij lei op dat stuit al op kop, maar
creëert een heel groot gat met de nummers 2 en 3. En gaat riant onder de leiding. Vlien hier nooit één keer op het podium staan. En nu op het eerste plak in de wedstrijd. En voor het Staverse scootje gaat het mis. Zij kregen een minnenvlaag. En dat betekent dat Auke de Groot met zijn scootje omgieën. En dus echt net verder zielen koer. En dat betekent dat het scootje van Grauw de eerste wedstrijd hier wint van deze SKS. Douwe Visser pakt de winst. En is een wiesman, want hij is nu al verder als Vliene hier in alle wedstrijden. Zijn eerste plakje betekent een heel mooi opening voor Grauw. Dadelijk praten we weer weinig verder. Maar eerst de uitslag, de die-uitslag. En dat is voor het algemeen klassement verzels naar deze eerste die. Grauw wint op eigen wetter. Volgen terug Snits de Lemmer. Dan op het vierde plak Bolzet. Dan Jappie Meter, maar Ljouwert op een vijfde plak. Drachten, Albert Visser op het zesde plak. Dirk-Jan Rijenga, maar het jouwste scootje eindigde zonde Jitse Mink van Drachten. De hele mannen, achtste. Jenne Woord, negende. Woord zijn tiende. Langwar, elfde. Huzum, 12e, net laatste, want dat komt omdat Starem, de Zuidwesthoeken, Auke de Grootje tegen het krek omsloeg en het Jereveen. Dat verhaal is duidelijk, die eindig je op het 14e plak.